De gong joert nog wel een aantal buien en buikjes om, maar we binnen de goed verwijken als we dat vergelijken met het zuidelijke pad van Nederland. Daar justerioen en de aanroende nacht neetwaar, tonger, wetteroelijst, hagel, geen maar terug. En bij ons van de morgen nog een paar buien met tonger, maar dat weer bij mij hier in Haans op afstaan, want ik hier het aardig droeg. Wel, de verwachting. Joen en vannacht, ja, het wordt toch een nacht met bewolking, met kans op mist en letterlijk weer kans op ruim of lichte ruim. De temperaturen zullen bij de zon of de 8 graden hinnen en dat komt natuurlijk terug die bewolking. Verder is een net al te sterke wind en die komt dan uit west-noordwest, maar letter wat meer noordelijk. Zetten we terug naar morgen, dan wordt morgen een dag mee uit en terug ruim, lichte ruim. Dan ruimt het weer zijn wat steviger. Het meeste werd het denk ik in het westen, noordwesten en in het watergebied. Maar ja, dat is kilometerwerk. En vierders, ik wil eens even een droge periode en de temperaturen mogen zitten tussen de 11 en de 13 graden. En dan hebben we het al over een koud waartype voor deze tijd van het jaar. En de wind dan, die had het letter op het dag aan. Die wordt krachtig, krijgt 4 van 6 uit noordelijke richting wijs, steeds met noord-noordwest. En dan zetten we terug naar de orendagen. Bevrijdingsdag liep het bij ons aardig wat zinnen te brengen, maar ik een koude dag met zo'n 10 graden sneeuw. Maar dan kunnen we ons zien klaaien. En in de nacht frost aan de groen. Dan terug naar de sneeuw, 11 graden, ik nog altijd een droeg waar. En op manje heb ik zo'n 12 graden staan. En het liep het op manje ik droeg te blijven, maar nog redelijk wat zinnen. Een koud waartype, maar het droege waar wil ik wat. We maken morgen, maar weer even in het waarsjen.